Hier gaan zij logeren. We gaan zorgen dat zij matrassen krijgen. Ze moeten wel een eigen slaapzak meebrengen en eigen sanitaire spullen, zullen we zeggen. Maar we hebben ook een aantal douches ter beschikking. Dus wie dat wenst, kan dan effectief ook wel een douche nemen. De medewerkers van de Lessius Hogeschool in Antwerpen bereiden zich voor, want op 30 januari rijden de bussen en treinen niet. Toch moeten dan nog heel wat studenten examens afleggen en die jongeren riskeren niet op school te geraken. Daarom besliste de school dat de studenten op de campus kunnen blijven slapen. Wij zijn ervan overtuigd dat dit een soort van staking is waardoor alle studenten tussen aanhalingstekens gegijzeld worden en dat wij echt wel voorzieningen moeten treffen. We hadden kunnen opteren voor het verschuiven en verplaatsen van examens en uitstel verlenen, maar we zitten hier met zo'n complexe planning rond examens enzovoort. We zitten ook met grote studentenaantallen, dat het voor ons zo goed als onmogelijk wordt om dat allemaal op een andere manier te gaan organiseren. En daarom hebben wij geopteerd voor een alternatief. De Lessius Hogeschool telt over de 4000 studenten, toch vreest de school geen plaatsgebrek. We weten ook dat 80% van onze studentenpopulatie wel afkomstig is uit de provincie Antwerpen. Dus wij verwachten niet overrompeld te worden, maar we willen voor de restcategorie, namelijk die studenten die echt in de onmogelijkheid zijn om hier te geraken, wel een alternatief bieden. Studenten die op campus Sint-Andries willen blijven slapen, kunnen nog inschrijven tot volgende week woensdag.